Hello. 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 Hello, is that Mr. Meading? This is the meeting, yeah. Hello, Mr. Meading. It's Craig here. I'm calling you from DSTV, I see. Yeah. So I'm just phoning to find out about the box office purchases that have been made over this past month. Yeah. Hello. Hello. Yes. What did he say? Yeah, he said I can't hear a word what he verstaan nie. Doesn't understand a word you said. But he said, I must tell you that you want to speak to Afrikaans person. Put him back on. Tell him. Okay. Niemand het wel gehad praat. Sien jy sê vir lank. Praat. Ja, ek wil praat. Sê vir lank. Wat is dit? Wat wil hulle hê? Hello. Hello, sir. How are you? Nee, fine. Ek is 'n Afrikaner. Ek kan nie Engels praat nie. As jy nie my Afrikaans kan praat, dan is dit los. Sir, ik kan Afrikaans praten. Ik is tweetalig, heeltemal. Nou, oké, dan moet jy lekker Afrikaans praat. Oké, sir. Oké, hoe gaan dit, sir? Nee, dat gaat goed met jou. Dit gaan baie lekker met mij, meneer. Nou, wat wil julle van my praat of van my sê of wat? Meneer, ik bel van DSTV. Ja? Ja, vir die verminstense parkering. Ja? Van die bekostigs wat uitstaan. Wat staan uit? Die ding is wat die poepel het vergeet om te betalings met die veranderings en die miskienword van gisterdag. Wat uitstaan is een mond van 79 rand. Oei, wacht, Afrikaans. Ja, het is 17,9 rand. 17 hoeveel? 17,9 rand. 17,9 rand? Ja. Hoeveel is dat nou? Is het 17 rand? 79. Nee, ek verstaan nie jou Afrikaans. Nee. Ik zei, hij slaat moeilijk als je kan verstaan. Maar wat zeg jij er staan van Ik wil jou vragen, dat moet je van ons vragen. Hallo? Hallo, meneer, ja. Ja, wat zeg jij er staan? Hierdie ding is hier, wat is klaar maak. Wat op hierdie stadium beramd is. Wat maar klaar? Ik weet niet waarvan jullie praten, want ik betaal elke maand met die licensie. Ik weet niet wat geld is staan is van mij niet. Excuse, ek verstaan nie. Zie je, jij praat met mij Afrika, nou zie je verstaan mij niet en ik verstaan jou ook niet. Dat praat mijn vrouw en ik weet niet wat aangaan, laat even mij verdedigen. Wat er soort Afrikaans? Serieus? Maak door die telefoon, ik is klaar. Maak door die telefoon. Hulle verstaan mij niet, ik verstaan hulle. Door die telefoon. Ik kan er nog gooien. Nee, man, is alright. Nee, ik wil niet. Man, ik wil niet praten met die druk met... Ja, zie jij, maar ik zeg jammer. Maar ik praat niet verder, ik is een boerenver. Ik praat niet verder met mensen, wat ik verstaan niet. Nee, ik wil niet praten, ik is een boer. Man, ik wil niks worden. Wacht, ik was weer uit. Is he always this wuss with accent and he's... Ik kan wel ook nog zo van. Okay. Should we tell him it's a joke? Okay, just hold on. Really? I tell you, je net vertellen, het is een grap. Praat af en toe nog. Hallo. Hallo, oom. Oom, dis net 'n grap. Ja man, maar ik is een boer, ik is deze zeggen kakkie man. Ja, ik is een boer, ik blijf op plaats en ik zie die mensen 1 keer een maand door toe gaan en als ze om bij zitten stront praten, dan raak ik
Is my Afrikaans 'n bietjie swak? Ja, maar jy moet nie sulke woorde guys maak nie, man. Ek raak kwaad. Ek is 'n ou wat boer en ek... Lekker, geniet jou aand oom. Okay, julle daar hoor. Okay, bye. Okay, bye.